dit rustige stadje, in deze stille straat, Wie is daar? gebeurt iets geheimzinnigs. Gefeliciteerd, Dolfje. 7 is het begin. De nacht waarin Dolfje 7 wordt, Gefeliciteerd, Dolfje. Ja, dank u wel. zal voor hem alles, Dag, ma. maar dan ook alles, voorgoed veranderen. Ik snap het, je bent een weerwolf. Een weerwolf? Een mens die een wolf Hij wordt. is ook al uit zijn jasje gegroeid. Dag, mevrouw Krijtjes. Er was vannacht een wolf in mijn tuin. Een wolf? Een wolf, ja, met een brilletje. Jullie gaan absoluut niet meer in het donker naar buiten, hoor. Ik wil het echt niet. Weerwolven bestaan niet. Ik ben echt niet op je hoor. Ik ben een afschuwelijke monster, Timmy. Ik heb een kip opgegeten met vel en haar. Vet. S'nachts wordt hij een woest verslindend beest. Hè? Ik weet ook niet hoe eng het is. Je bent helemaal niet eng. Wel. Ieder mens heeft een wolf in zich. Ik ben gewoon een beetje anders. Dolfje? Dat vind ik juist zo leuk. Maar bij sommige gelukkigen, bij volle maan, komt de wolf echt naar buiten. Gebeten? De mens en de wolf hebben een speciale band. Durf je niet doen! Wat? Deze winter Ik weet het niet meer met Dolfje. Hij is zo anders dan Timmy. komt de kracht van de maan in jouw bioscoop. Als jij leert je gaven te beheersen, dan ontdek je hoe bijzonder je bent. Geniet ervan! Dolfje, Weerwolfje. 14 december in de bioscoop.